Het is heerlijk om weer van start te gaan. Weer, inderdaad, zeker na het scriptlezing die we al gehad hebben vorige maand. We zijn nu 2 dagen bezig en het is natuurlijk geweldige muziek, dus daar word je helemaal vrolijk van. Nou ja, echt met deze collega's gaan we gewoon weer een heel verse trap tegen het leven geven. We gaan zo meteen repeteren met Martijn aan de scène die we toen 100 keer gerepeteerd hebben. En dat heeft hij op een gegeven moment gespeeld. En we gaan nu gewoon weer aan tafel zitten met het tekstboek. En we gaan weer helemaal op tekst vanaf het begin beginnen. Wat staat daar en wat bedoelen we daar? En dan groeit het weer naar die rol toe. Aniek ken ik al. Ik heb met Martijn en Roos al sowieso in Hij Gelooft in Mij en gewerkt. En Fabian Jansen natuurlijk ook. Ik speel naast Martijn Fischer de rol van André Hazes. Dus we doen het een beetje om en om. Nou ja, Martijn en Fabian die spelen zo goed, dus ja, dat heeft helemaal geen uitleg meer nodig. En Roos Marijn die heeft zoveel toneel en film gedaan, dus dat gaat helemaal goed komen. Rachel was er net bij en ik vind dat heel bijzonder omdat zij toch elke keer weer een beetje daarmee ook haar vertrouwen uitspreekt naar dat wij zorgvuldig met dat verhaal van haar en hen omgaan. In het begin vond ik het best wel lastig om mezelf te zien, maar wij zijn zo vaak naar de musical geweest, dus gek genoeg bent het ook alweer een beetje. Ze is dan zo lief en zegt dan eventjes nog wat dingen en dan ben ik daar heel blij mee. Dat vind ik echt bijzonder. Ja, ik vind dat het gewoon gezellig om dat te zien. Het is gewoon een heel lief iemand. Ja, echt. Ja. En ondersteunend ook.